Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht dat heet Spanning loopt op tussen Nederland en Venezuela. En dat gaat over de toenemende spanningen tussen ons buurland en Nederland, een ander land binnen het Koninkrijk. En dat heeft onder meer te maken met de beslissing vanuit Nederland binnen de Europese Unie om de herverkiezing van president Nicolás Maduro niet te erkennen. In een reactie daarop heeft Venezuela gezegd dat Nederland niet meer dan 3 diplomaten in het land mag hebben. Dus de rest moet het land uit. Dat heeft bij de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken Caspar Veldkamp weer geleid tot verbazing en boosheid. Hij heeft de zaakgelastigde van Venezuela op het matje geroepen en laat weten dat hij zeker zal komen met een tegenreactie, maar daarover eerst overleg moet voeren met andere partners in de Europese Unie. Zoals bekend heeft Amerika, andere landen in Zuid-Amerika, landen van de Europese Unie gezegd dat ze de herverkiezing van Maduro niet erkennen. Er zijn ook onlangs meer sancties opgelegd vanuit de Europese Unie. En Venezuela heeft nu Nederland, Italië en Frankrijk laten weten dat ze een groot deel van hun diplomaten weer moeten terug laten keren naar het moederland. Aanpakproblemen, onderwijs noodzakelijk. Dat was een van de conclusies van een grote symposium dat gisteren werd gehouden in het auditorium van de Centrale Bank. Het gaat over onderwijs, basiskwaliteit, maar vooral over gelijkheid en gelijke kansen in het onderwijs. Er zijn nog veel uitdagingen op dat gebied. Armoede speelt een grote rol in het verschil van mogelijkheden binnen het onderwijs. En er zijn rapporten opgesteld door SEO Economisch Onderzoek in samenwerking met de University of Curaçao, waarbij geconcludeerd is dat er hard gewerkt kan worden aan enkele plannen. Er is een 10-punten-programma opgesteld. Het kost 10 miljoen ongeveer en daarna elk jaar een investering van 100.000 gulden. Maar daarmee zouden de problemen voor een belangrijk deel kunnen worden opgelost. Volgens het ministerie wordt er al lang gemeten en dat is een reactie van het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur op een artikel in het Antilliaans Dagblad. Die hadden aangegeven dat er niet wordt gemeten qua luchtkwaliteit. Het ministerie heeft verschillende foto's gestuurd en laten weten dat onder meer bij Cas Chiquito en bij Bet Gaim er meetapparatuur staat, al langer staat, dat er gemeten wordt, dat er naar die cijfers gekeken wordt, dat er overleg is met Nederland. Dus de indruk die werd gewekt dat er niet voldoende werd gedaan aan het meten van de luchtkwaliteit is volgens het ministerie onjuist. Ernstig ongeluk op de brug, vanochtend heeft dat plaatsgevonden. Een auto is met hoge snelheid tegen een vangrail aangereden. Het gebeurde ter hoogte van Domi bij de Julianabrug. 2 mensen raakten ernstig gewond en moesten direct met de ambulance naar het ziekenhuis worden gebracht. En dan broertje Royer op lijst KEM. Broertje Royer, bekend natuurlijk van de partij PAN, die is al jarenlang met zijn partij bezig, heeft ook vaak meegedaan aan verkiezingen. En gisteren liet hij weten dat hij meedoet met de verkiezingen niet met zijn eigen partij, maar op de lijst van de partij KEM van Miguelangelo Lo Martinez. Gisteren werd ook bekend trouwens dat Miguelangelo Lo Martinez ondanks zijn detentie nummer 1 zal zijn op de verkiezingslijst van KEM. En later deze week zal de hele lijst bekend worden gemaakt. Maar Royer is blij met de kans en de mogelijkheid die KEM hem biedt. En heeft veel vertrouwen in een goede afloop bij de komende verkiezingen. Politieke propaganda vanaf 21 januari. Dat is deze week bekendgemaakt. Politieke partijen die vlaggen, borden, andere zaken willen ophangen om mensen ertoe te bewegen te kiezen op hen op 21 maart van dit jaar. Dus precies 2 maanden daarvoor mogen ze hun vlaggen en borden ophangen. Er zijn wel strenge regels. Zo is het verboden om propaganda op rotondes te plaatsen. Het mag alleen op lantaarnpalen, niet op bomen. Ook moeten de politieke borden geen verkeersgevaar opleveren. En het moet gemaakt zijn van solide en duurzaam materiaal. Record aantal explosies in Nederland. Collega Marcozani Willems heeft een interessante reportage gemaakt over het feit dat er in 2024 meer dan 1200 explosies zich hebben voorgedaan. In totaal 1234. Dat is een stijging van 30%
ten opzichte van het jaar daarvoor. Het gaat voor een groot deel om afrekeningen, vaak binnen het drugsgerelateerde milieu. Veel vinden plaats in Rotterdam, maar ook in Amsterdam, Utrecht en Den Haag. Behalve drugsgerelateerde afrekeningen gaat het soms ook om persoonlijke afrekeningen. U heeft allemaal het ernstige incident gezien in Mariahoeve in Den Haag vorig jaar, waarbij een man na het verbreken van een relatie een bom plaatste in de zaak van zijn ex. De flat stortte in en er kwamen 6 mensen om het leven. Het gaat nauwelijks om terrorisme, het gaat veel meer om afrekeningen, zo laat Marco Zani weten. En er zijn al 500 mensen opgepakt in 2024 hiervoor. Interessante reportage. We gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar heeft een rugpatiënt de beslissing genomen om in hongerstaking te gaan. Het gaat om Henricus Winklaar. Hij is al meer dan 10 jaar slachtoffer van een medische fout. Hij kampt al 13 jaar met rugklachten. 10 jaar geleden werd hij samen met een andere groep rugpatiënten naar Colombia gestuurd. Dat ging niet goed en hij blijft nog steeds met pijn zitten. Maar in de afgelopen 10 jaar is er wat hem betreft niks gedaan aan een schadevergoeding of aan een wijze waarop deze situatie kan worden geregeld. En daarom is hij ten einde raad in hongerstaking gegaan. Het bestuurscollege en de gezaghebbers zijn al op bezoek geweest. Er is veel aandacht voor de zaak. Maar er wordt heel veel verwezen naar het Nederlandse ministerie van Sociale Zekerheid, die daadwerkelijk een beslissing hierover zou moeten nemen. Dan gaan we naar Aruba, want de AVP en Futuro gaan nu echt aan de slag voor een nieuwe regering. De winnaar van de verkiezingen van eind vorig jaar, AVP, gaat samen met Futuro een regering vormen. En de leiders van de beide partijen, Mike Eeman van de AVP en Gerlin Cruz van Futuro, zijn nu officieel benoemd tot formateurs. Ze hebben de opdracht gekregen om voor 18 februari een stabiel kabinet te vormen dat het vertrouwen geniet van de beide fracties in het parlement. En er is een screening geweest en er is nu een leidraad uitgegeven door de gouverneur om te werken aan een nieuwe regering. We blijven nog even in Aruba, want het Openbaar Ministerie op Aruba heeft bevestigd in beroep te gaan tegen de vonnissen van 4 journalisten. Die werden eind vorig jaar veroordeeld, onder meer wegens, ze zijn veroordeeld gevangenisstraffen, maar ook taakstraffen. Ze worden veroordeeld voor het omkopen van een politieagent om vertrouwelijke informatie te verkrijgen. De rechtbank sprak hen vrij van deelname aan een criminele organisatie wegens onvoldoende bewijs. En het Openbaar Ministerie wil dat in hoger beroep daar opnieuw naar wordt gekeken. Het gaat om de journalisten Richard Laclay, Norburn Giel, Brian Coleman en Nelson Speed Andrade. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want er is nieuws vanuit El Salvador. De flamboyante president Nayib Bukele heeft gereageerd op de aanstaande benoeming van Donald Trump als president van Amerika. Volgens Bukele zal 2025 een zeer belangrijk jaar zijn
voor de exponentiële herwaardering van de bitcoin. En dat is een gevolg van de komst van Donald Trump. Volgens Bukele wordt het een belangrijk jaar en zal El Salvador profiteren van de benoeming van Trump. Het is een belangrijk jaar voor de bitcoin en het hele ecosysteem. De komst van Trump aan de macht en de mogelijke oprichting van een bitcoin-reserve door de Verenigde Staten zullen waarschijnlijk een exponentiële herwaardering veroorzaken en een vriendelijker ecosysteem voor bitcoin. Zoals bekend is El Salvador zeer vriendelijk ten opzichte van de bitcoin, speelt een belangrijke rol in de economie van El Salvador en wat dat betreft is Bukele blij met de komst van president Trump. Dit was het nieuws, we zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Alle beste, tot ziens, dag.